In het stadion werd Richard Schuil en Reiner Nummerdoor in 2008 nog zo'n teleurstellende Olympische Spelen meemaken, pakten ze nou een van haar mooiste overwinnings in haar carrière. In de finale hadden ze Maki, de Italiaan Nicolai en Lupo binnen kansloos en verliezen de eerste set maar 21 over. De tweede set is een stukje spannender, maar echt spannend wordt het uiteindelijk nooit. Schuil en Nummerdoor binnen heel tieten de baas. De laatste opslag is van Richard Schuil en hij bezwaart hem en zijn maat Nummerdoor haar eerste Grand Slam overwinning. Yeah, it feels fantastic. It's we won 7 World Tours, but never a Grand Slam, and it's the first time for a Dutch team. So we are really happy that it's us because we played maybe our last year. So this win gives us a lot of energy. We are really, really happy with it. Het hele circus stopt nu.